Connie Palmer. Er zijn een paar data die belangrijk zijn. 11 maart is belangrijk, 11 maart 2010. Toen overleed jouw man. En morgen is ook een belangrijke datum. Dan is het 11 november. En dat is jullie trouwdag. Ja. En op jullie trouwdag wordt eigenlijk het boek gepresenteerd. Ja. Wat voor een gevoel heb je daar dan bij? Heb je daar naartoe geschreven van ik wil dat het dan af is? Nee, niet per se. Ik dacht een logboek van onbarmhartig jaar, daar werk je dan een jaar en waarschijnlijk een beetje langer, mezelf kennende. En toen dacht ik, nou, het zal toch wel behoorlijk wat langer zijn. Dus toen ik zo ging berekenen hoe ik uit zou komen, denk ik, nou, dan wil ik er ook het op een symbolische dag uitgeven. Maar misschien doe ik dat ook omdat die symboliek veel belangrijker wordt. Die 11, die markeert iets. Het wordt bijna een getal waarmee ik al die nare dingen aan het bezweren ben. En die trouwdag is een dag die in het leven wat jullie daarna nog samen geschonken was, regelmatig terugkomt, ook in het logboek, als een dag waar voortdurend naar teruggekeken wordt, ook bijna letterlijk, naar de foto's gekeken wordt. Want dat was, om een cliché te gebruiken, de mooiste dag uit jullie leven samen. Ja, zeker. We dachten, nadat we het boek hadden gelezen, misschien zou je 1 stukje willen lezen waaruit blijkt waar dit logboek zich omheen bouwt. En dat is op het moment dat Hans zo ziek is dat hij uit huis wordt gebracht. Oh ja, jullie hebben het gemarkeerd. Ja. Dus ik zal zien hoe dat bij mezelf valt. Ik kan af en toe echt naar dit boek kijken alsof iemand anders het geschreven heeft. Dus kijken wat ik daarvan gemaakt heb. 26 januari 2010. Vandaag beginnen de laatste 45 dagen van zijn leven. Vanochtend breng ik hem weg naar het Onze Lieve Vrouwengasthuis. Ik weet niet dat ik hem nooit meer mee terugneem. Vanochtend kijkt hij om zich heen, kijkt hij naar zijn huis. Hij weet niet dat hij het nooit meer zal terugzien. Ik weet niet of hij het vermoedt. Vandaag is het de eerste dag van 6 weken en 2 dagen... waarin ik al na de eerste opnamedag opeens een doodzieke man heb. Me wordt gezegd dat het voorbij is, dat hij zal sterven. Waarin hij op de 2e dag delirant wordt en ik vanaf dat moment dag en nacht bij hem blijf. 12 dagen en nachten lang, wanhopig gelukkig met elke minuut die we samen doorbrengen. Vandaag beginnen de 6 weken waarin hij 2 keer op de intensive care aan de beademing komt te liggen. Waarvan 1 keer het wonder gebeurt van een herstel. En hij bij de 2e opname op de intensive care in de kamer waarin hij gelegd is, sterft. Ongeveer 40 dagen na zijn dood begon je te schrijven. Ja, 48 om precies te zijn. En dat weet ik alleen maar omdat ik dat opgeschreven heb, hoor. En weet je waarom je die dag koos om te beginnen met het boek? Nee, dat was een volstrekt willekeurige dag. Maar ik denk, laat ik het er maar bij zetten, want dit ga ik ook vergeten. De impuls was, herinner ik me wel... Ik begon te merken dat ik al aan het vergeten was. Dat ik me volstrekt niet bijvoorbeeld de eerste dag kon herinneren... dat ik alleen weer thuis kwam nadat ik Hans dood had achtergelaten. Dat er al heel snel mensen in huis kwamen en of dat er al mensen waren en wie er dan waren... en dat er al een uitzending bij jullie was... Dat herinnerde ik me allemaal niet. Niet dat ik daarna gekeken heb naar jullie uitzending, overigens. Sorry. Nou. Niet omdat ik... Maar dat gaat dan snel. Dan is het heel snel vanuit een hele intieme... meer dan 6 weken... werd het opeens weer een publieke man. En jullie hebben nog een 2e uitzending, die heb ik ook niet gezien. Ik zal die ooit wel eens terugzien, hoor. Of misschien ook niet. Werd je vaak verrast door die publieke man? Die publieke man die op het moment toen hij dood was... en jij eigenlijk je bijna opsloot... dan waren er allerlei andere mensen nog bezig met een publieke man die dood was. Die ze misten op hun eigen manier.
En Oh die nee, misschien... dat begrijp ik heel goed. Daar ben ik aan gewend geraakt. Dat betekent niet dat het me... dat ik er deel van wilde uitmaken. Ik wilde geen deel uitmaken van dat publiek. Zelfs niet als kijker naar mijn man, als publiekfiguur. Dus ik heb die publiciteit rondom zijn dood... Daar krijg je wel iets van mee. Er liggen altijd ook stapels kranten die anderen voor je bewaard hebben of voor je neerleggen. Maar daar schrok je niet van? Schrikken? Nee, nee. Nu, er verschijnen af en toe Schrik foto's... niet van de eurocrisis of... Nee, maar zoals nu, we hebben nu af en toe laten we een foto zien. Er is geen moment dat je dan denkt, dat wil ik eigenlijk niet zien. Of er zijn beelden waar ik niet aan herinnerd wil worden. Of juist wel. Nee, maar daar ben ik in gehard. Het kan me nog overkomen dat ik wel eens naar een journaal kijk en onverwacht Hans opduikt in een ministerraad of oude beelden. Dat onverwachte is onaangenaam. Maar dat was in de eerste maanden na zijn dood onverdraaglijk. En nu is het... Ik heb eindeloos naar foto's gekeken van Hans. Ja. Om me te verzadigen aan zijn aanblik. Je schrijft dat je ook heel veel foto's van hem gemaakt hebt. Ja. Ook na zijn dood. Ja. Wat wilde je daarmee vastleggen? Ja, dat is heel moeilijk uit te leggen als dat misschien niet eerder heb meegemaakt. Wat wilde ik daarmee vastleggen? Ik moet er af en toe naar kijken om, zeker in het begin, om te geloven dat het echt waar is. Want een element van dit extreme lijden dat rouw toch is de verbijstering. En ik weet ook zeker dat een publiek, dus mensen die behoren tot, die hem alleen maar kennen uit het publieke domein, dat ook hebben. Het kan toch niet dat hij dood is? Mm-hmm. Zo'n man die eigenlijk geen enkele verhouding had met de dood bij zijn leven. Dus die verbijstering die is voor iemand die zoveel van hem gehouden heeft als ik, die duurt heel lang. En dat is een buitengewoon akelige sensatie. Die rukt jou ook voortdurend in een hel. Je denkt, het is toch, kan toch niet dat ik hem nooit meer zie. Dus je hebt heel lang, en dat duurt echt... eigenlijk zou 3 dagen al te lang zijn, maar dit duurt maandenlang. Ik denk dat nooit meer is zo veel te groot voor de menselijke verbeelding. Dat zijn te absolute begrippen. Het zijn onverdraaglijke grootheden. Want bij de begrafenis, daar staan bij publieke figuren paparazzi-fotografen. Mm-hmm. Die zijn er nou eenmaal. En in zijn algemeenheid is het gevoel in onze samenleving dat dat eigenlijk ongepast is, maar ze staan er toch. Mm-hmm. Jij hebt paparazzi-fotografen later gebeld om de foto's te vragen. Nou, gebeld niet, dan doe ik zelden. Gemaild, maar alleen met mijn moeder. Contact. Maar, nee, ik heb inderdaad, ontdekte ik in de eerste zomer na Hans' dood, op een site waar ik toevallig bij uitkom. Ik ben niet zo buitengewoon handig nog met de computer. Of zal dat waarschijnlijk ook nooit worden. Dus dat nog kan weg. Kom ik bij een heel filmische zoals dit. Een filmisch verslag van de 17e maart. Achter elkaar en onafzienlijke rij kleine beeldjes. En ik dacht, dit is toch wel fantastisch. Want dat herinnerde ik me al bijna niet meer. Dus ik was die man intens dankbaar. Ik denk, leven de paparazzi. Dus ik heb die man een mail gestuurd. En ik denk, ik sta erop, dus die foto is ook van mij. Mijn schoonzus staat erop, mijn stiefdochter. En dat was Reni van Maren. En hij was buitengewoon aardig. Ik kreeg al per omgaande een mail terug, wat me echt met een huilerige dankbaarheid vervulde. Met een code moest ik inloggen. Nou ja, voor mij allemaal heel moeilijke dingen. Maar en zo, als het u niet lukt, dan belt u maar. Het was buitengewoon aardig. Dus ik mocht die hele reportage van die dag, werd ook mijn bezit. Dus het was niet alleen een dief van beelden van mijn leven. Hij gaf het terug.
Heb je nagedacht over wat je in het boek wel of niet zou mogen opschrijven? Bijvoorbeeld omdat het ook de familieleden van Hans raakt. Of omdat je zelf denkt, dit is te intiem. Had je voor jezelf een grens bepaald? Aanvankelijk niet. Want dat zou me te veel geremd hebben in dat nogal ongeremde schrijven dat ik in het begin deed. Dat ik overigens zelf nauwelijks schrijven kon noemen. Dat was meer krassen en registreren. En dan maar denk ik zie later wel wat ik ermee doe. En ik heb uiteindelijk een vrij rigoureuze selectie toegepast. En een vrij rigoureuze zelfcensuur ook toegepast, ja. Met het oog op? Met het oog op anderen, met het oog op mezelf, met het oog op Hans, met het oog op de kinderen, met anderen, ja. Er zijn 2 scènes in beschreven die ik zeer aangrijpend vind. Als hij bijna dood is en dan even wakker wordt. En dan in een soort van, ja, wat zal het zijn, ijlen, dromen. Het congres van D66 toespreekt. Nou ja, dat is vlak voor zijn dood. En op een andere nacht wordt hij wakker en dan spreekt hij de troepen in Afghanistan toe. Dat is, ik vond het zeer aandoenlijk, maar het is wel ook ingrijpend en openhartig. Ja. Ja, kijk, voor openhartigheid ben ik niet bang. Ook niet voor wat anderen zullen bestempelen als schaamteloos of... God, er zijn vast nog meer termen voor. Daar heb ik namelijk als schrijver buitengewoon weinig last van. Ik was anders ook geen schrijver geweest. Ik denk namelijk dat ik medeschrijver ben geworden omdat ik me in het dagelijks leven juist bovenmatig schaam. Niet alleen voor mezelf, ook vaak voor anderen. En dat heb ik als ik schrijf niet. Neem niet weg dat ik nog mijn eigen werk ook kan censureren op dat punt. Dus ik vind het zelfs een element van goede literatuur, een maat van indiscretie en schaamteloosheid. En dat wat de literatuur doet, namelijk het blootleggen van iets wat anderen eigenlijk zeggen. En dus ze lezen het gretig uit en zeggen ze, nou, dit had ik plaatsvervangende schaamte. Ook krijg je die terminologie, die zal ik ook wel ergens in een interview tegen, of een recensie tegen plaatsvervangende schaamte en voyeurisme en... Zelfmedelijden, denk ik, zal men denken. Je schrijft erover, je zegt zelfmedelijden en egoïsme zijn eigenschappen die eigenlijk horen bij de rouw. Nou, Joan Didion beweert dat zelfmedelijden erbij hoort. Ik heb me afgevraagd of ik zelfmedelijden had en kwam tot de conclusie dat ik dat maar 1 keer had. Ik vind het namelijk heel erg dat Hans niet bij mijn sterfbed zou zijn. Dat vind ik echt erg. Dat vind ik zielig voor mezelf. Dat zei hij zelf ook eigenlijk, hè, trouwens. In het boek. Wat zei... Min of meer, dat hij eigenlijk zelf zich realiseerde dat... Ja, dat hij vindt hij in erg. die zin niet erg. jaloers op jou kon zijn, omdat jij iets mee zou maken wat hij niet hoefde mee te maken. Ja. Dus ik heb erg mijn best gedaan om als eerste te sterven. Het is me niet gelukt. Nee, maar je hebt daarna ik heb ook wel deze heel erg je wedstrijd best gedaan. verloren. Er zat toch wel een zekere mate van destructiviteit, destructisme in het boek. Ja, met betrekking tot jezelf. Drank, ja. roken, ontvluchten van pijn. Maar ook niet heel erg vinden. Ontvluchten of me belonen na een dag die pijn weer geleden te hebben. Nee, maar een zekere mate van zelfdestructiviteit heeft me altijd aangekleefd. Ik wil er niet altijd te prat op gaan, maar het is gewoon zo. Ja, maar je schrijft er ook over. Ja, nu is het een beetje erger geweest, ja. Je kwam terug op een plek waar je dacht eigenlijk niet meer te komen. Wat bedoel je? Dat je schrijft dat je dacht, nou, ik heb nu bijvoorbeeld drank, heb ik nu wel, daar heb ik nu zo'n keurige regelmaat in gevonden. Ja. Ik hoef mijn essay over het verliezen aan drank eigenlijk niet eens meer in te leveren. Nee, dat is waar. Ik dacht dat ik er vanaf was. Ja. Ben je weer terug eigenlijk daarin? En dat bewijst het boek wel. Ik bedoel, de hoeveelheden staan niet in. Nee, dat was niet waar. Ik was er niet vanaf. Niet genoeg. Maar misschien lukt dat wel weer eens. Maar ik bedoel, de reden voor die vlucht was natuurlijk duidelijk. Na alles wat je overkomt. Maar dat lost natuurlijk niks op, of wel? Of lost het wel wat op? Nou ja, jij bestempelt het als een vlucht.
Een verdoving misschien. Ja, het is een verdoving. Het is een... Nou, kijk. Jeroen, als de verdoving werkt, dan werkt die. Ja, het verdooft. Ja, je komt... Kijk, de nacht blijft een heel angstaanjagend... Die slaap, die ook wel de kleine dood wordt genoemd... Die heeft me extreem veel angst aangejaagd. En dan helpt drank wel, ja, om gemakkelijker in slaap te komen. Ik kan het iedereen aanraden. Je beschrijft in het boek dat er dagboeken zijn die door hand zijn geschreven. Ja. En waar je de hand op legt met de bedoeling er later iets mee te doen. Wat wordt dat? Wat mogen wij verwachten? Dat weet ik nog niet goed. Ik vind ze zelf betoverend mooi. Maar ze zijn ook buitengewoon openhartig. Hans heeft zich ook nooit echt uitgesproken over wat hij ermee wilde. Behalve dat hij zei, ik kan ze later gebruiken voor mijn memoirs... die er als bekend niet zijn gekomen. Dus ik weet het niet. Daar moet ik nog over nadenken. Dan moet ik het met de kinderen over hebben. En dat heeft ook geen haast. Hebben de kinderen jouw boek gelezen voordat het werd gepubliceerd? Ja. Wat vonden ze daarvan? Ze waren ontroerd. Ze waren ontroerd en Stanje schreef... Ik had ook liever dat het er niet was gekomen, wat ik ook begrijp. Dat is een van de dochters. Ja, het is de jongste dochter van Hans. Ze hebben niet gezegd, doe het maar niet. Nee, dat hebben ze niet gezegd. Kijk, het zijn natuurlijk ook kinderen die ook al gewend zijn aan het moeten omgaan met een publieke man. Het is niet gemakkelijk om het kind te zijn van een heel beroemd en geliefd iemand. Nee, maar ze zouden kunnen denken door zo'n boek te schrijven... en nogmaals, het is buitengewoon mooi en openhartig... eigen je Hans wel helemaal toe natuurlijk, terwijl het ook hun vader is. Misschien zouden zij dat gevoel kunnen hebben als ze het lezen. Ja, dat kan ook. Daar hebben ze verder niet over gehad. Mag ik daar iets over zeggen? Ja. Kijk, als iemand liefde kan geven... en ik neem aan dat Hans van Mierlo dat kon... dan heeft dat gevoel van... ik heb dat woord niet paraat in het Nederlands... van exclusiviteit aan iedereen met wie hij omgaat. Dus die gevoel van exclusiviteit heeft natuurlijk Connie... maar zullen ook die kinderen hebben. Want zo was ook mijn vader. Alle drie de zoons hebben hetzelfde gevoel... dat hij van ons was. Van mij, van mijn broer, van de andere broer. En ook vrienden van mijn vader hadden dat gevoel. Ik denk niet dat dat met elkaar kan concurreren. Want het is niet een taart die wordt verdeeld. Dat is iets, dat is weer dat pannetje... maar deze keer is dat de hart die overloopt. En dat is eindeloos. En dat is goed dat niet te stoppen is. Dat zou een antwoord kunnen zijn. Maar het is natuurlijk ook dat wat ik beschrijf aan die rouw... Ik bedoel, het zelfmedelijden herkende ik niet. Het egoïsme wel degelijk. En ik beschrijf het ook. Het is echt het egoïsme van een gewond dier. Je wil alleen maar van die pijn af. Dus... behalve dat ik niet zo geïnteresseerd ben in de neergang van Europa... en voor mij waar de hele wereld ten onder mag gaan... was ik toen ook niet zo geïnteresseerd in het verdriet van anderen. Behalve degene die me het meest nabij stond, Marie. En die zelf kampte met een heel zwaar lot. Dus ik vond het al heel wat dat ik dat... En daarvoor moest ik al heel veel egocentrisme opgeven. Ja. En dat die ik was veel liever had behouden om dat jaar door te komen. Was het een jaar waarin je voor anderen moeilijk was? Dat weet ik wel zeker, ja. Ja, zeker, ja. En dat was een noodzakelijk onderdeel van de rouw? Nee hoor, dat heeft mezelf toch tot op zekere hoogte verbaasd. Ik vond mijn woede en razernij... stond ik zelf van te kijken, laat ik het zo zeggen. In zoverre dat mogelijk is. Heb je er nou iets aan
dat je ervaringsdeskundige bent? Nee, daar heb ik niks aan gehad. Ja. Behalve dat ik wist dat ik aan het vergeten was. Ja. En dat ik daar ook kwaad om werd. Ik denk, dat wil ik helemaal niet. Ik wil niet weer vergeten. Ik wil niet weer langs de deur gaan bij mensen en vragen van hoe lang duurt dit en bestaat er een manier om minder te lijden en help me en leden jullie ook zo. Ik had geen zin om weer zo'n dom iemand te worden die vergeten was hoe niet alleen het eerste jaar is, maar zelfs de eerste 2 jaar. En nu kan ik het bij wijze van spreken nalezen. Juist, dat was een drijfveer om het op te schrijven. Dat was echt mijn allereerste drijfveer. Nogal een humanitaire drijfveer. Echt, past helemaal niet bij me. Mag ik vragen? Je zei, in mijn dagelijkse leven ben ik bijzonder schuw, schaam ik me vaak. Schuw niet zo. Hoe zei je dat? Je zei dat Schaamtevol. Schaamtevol, ja. Maak bezoek hier deel aan dagelijkse leven? Of? Nee, dit is wel theater. Dit is theater, oké. Vakwerk, dit is... Oké, ik ben... Dat doe je heel goed. Dank je, Martin. Dank je wel. En ja. Fijn, bedankt. Oh nee, ik zit niet bij jou in de show. Nee, maar ik vraag me dan af. Volgens mij ga je nooit terugkijken, die uitzendingen dan bij Paul. Ik denk het ook niet. Nee, want dat is dan... Nee, dat zou ik dan ook niet doen. Ze blijven nog een tijd bewaard. Je kunt altijd zo'n bericht laten leiden. Dit is een mooi boek, en dat ligt er. En misschien, daardoor is de publieke man voor ons allemaal weer wat intiemer geworden ook. En in die zin hopen we toch ook dat er nog iets gebeurt met die andere dagboeken. Ja, Dat ik is zal aan jou. kijken wat ik eraan kan doen.